zie je meer wat? Ja, tuurlijk. Ja, een mooi feestje. Mooi feestje. 4 dagen feest. Sint-Jasmerk heeft nooit verloren. Dat is echt, je hoort het wel. Van achteren en van voren. Sint-Jasmerk heeft nooit verloren. Kloppen in je oren. Van achteren en van voren. Sint-Jasmerk heeft nooit verloren. Kloppen in je oren. Van achteren en van voren. Nou, dan wij gaan elk jaar op maandag het laatste biertje hebben. Dan gaan we altijd nog even over het oude sportterrein. En dan trappen we het laatste biertje nog even de lucht in. En dat doen we al, 10 jaar? Ja, zolang had het... dat het vervat is, ja. Nou, had het feestterrein zeg maar, verkast is naar het nieuwe sportterrein. Heb ik gewoon het ritueel. We vonden het altijd geweldig dat het midden in het dorp was. En dat is nou niet meer zo. Dat is jammer. Maar ik bedoel... Het feest is er niet minder om. Het feest is er niet minder om. Het moet wel gebeuren. En ik bedoel, de locatie is hartstikke mooi hier. En de boel is hartstikke mooi, al die voor en ander. Maar zoals het voorheen was in het oude dorp, daar wil je toch altijd een beetje aandacht aan schenken. Uit nostalgie. Uit nostalgie. Puur uit nostalgie. Missen we nooit? Nee. No way. Ieder jaar hetzelfde. Bij elkaar. Altijd hetzelfde. Kom maar heen. Ja, daar staan we dan, man. Ja, dit is de plek, hè? Dat is eigenlijk voor ons wel een zwaar moment. Ja? Ja. Het is het feest weer over, hè? Na 4 dagen lang. Ooit was het hier. Kijk maar om je heen. Het is nou rustig. Ja. Smaakt hij dan wel trouwens? Nou, het wordt al minder, want er zit geen schuim en niks meer af, hè? Dat is bijna gebeurd. Na 4 dagen bier drinken wordt het minder, hè? Ja, toch wel? Ja, absoluut. Dat valt te verwachten, maar ja, we hebben een mooi feest gehad. En we gaan er volgend jaar weer voor. Okay. Absoluut. Nou, dan nu het moment maar, hè? Dan gaat het gebeuren. Ja, zult hebben, kabels. Ze hebben hier een op de grond. Ja, dat doen we altijd. En eens koppen we vat. We skoppen die kant uit trouwens. Oh. Ja. Ik zou hem aan denken. Laat me het even weten. Ja, nee, keurig. We skoppen naar de tent, hè? Richting van de oude tent. Ja. Kabels, daar gaat hij, jongen. Ja, ben je daarvoor? Duur. Dat was hem. Dat was het weer. Jammer. Tot volgend jaar. Volgend jaar weer een najaar. Weer feest. Goeie. Wat ben jou ontwan? Ik kreeg eerst even het rieden zien, wat zeer spannend weer. En ik zou even naar de bank en ik zou even op bed schippen. Ben je zelf al even te rieden geweest? Nee. Ik ga wel altijd aan sport doen. Ik ga altijd aan gymnastiekje doen. Maar ik ga mijn Achillespees steken gewoon in. Och. Nou, dat doe ik niet meer. Nee? Nee, dat echt niet meer. Och. Ja, en ik ga een hulp voor de oren hobby's, dus ik ben hulpbereid wat dat gaat. Weer in de motor met zijspan. Toertochten, we reden ritten met gehandicapten ben. Mooi weer zijspannen even zien. Ja, natuurlijk, maar ik wil even zien. Dat mij, dat kom er even bij. We hier erop met sneeuws komen. Goeie. Goeiedag. We komen even jouw zijspannen bezien. Oh, er zit een kleedje in. En er zit meer bij. Dus maar en Joost zit er dan maar Prins heerlijk bij? Prins heerlijk in het bakje, dat is mijn sportautootje. Ik neem het mijn sportautootje. Ja? Zo'n hele mooie instap dan. Ja, dat is een prachtig mooi bakje. Ik kan alle kanten uitzien. Dat is geweldig. Jo, hij had ik leuke posters zingen. Ja, dag ja. Maar dat jet hem weer, hè. Ja, ik vind het net zo slim. Je altijd de man is short, hè? Ja, maar dat biedt maar even stil, dan gooi je zo even het heen rieten. Hier maar even, daar maar. Ho. Nou, dat gaat verkeerd, maar daar heen het niks. Ah, dit is allemaal lezen. Ze vinden het wel. Nou, kom maar. Hier maar jongens. Tjur, bied. Of best een beetje bang van de moana, nee, wel? Nee. Nou, kom maar. Ren maar terug. De moana gaat begonnen komen. Nou maar. Ja, ik kom er zo meteen. Til, man die even op nou. En dan begin ik een mooi bekster voor en dan doe je aan en heet te jaren. Dat is mijn vriend nou.
Ja, ik ben blij dat ik kom. Dat pampje komt ik wel, maar dat ik nog zo... Oké. En nou, die Maar kom die komt hier. niet zo vaak. Nee, die komt niet zo vaak. En Maar ja, die en speelt weer met de speelgoed. meiden, no? Ja. En man, die met man... Man om ja, de- man, ja. Die meiden, die kan ik ook niet kammen en zo, no? Nee, Dat wordt niks. die durven niet eens zo lang. Mijn zus die blijft alleen maar daar staan. Ja, Mijn zus die is een bangenschieter. niet meer even, ja. Even een goed interview. En wat vind je er nou zo leuk aan guiden? Nou, het leukste is dat ze niet zo wild zijn en dat ik ze kan voeren. Ja, En wat vind je eigenlijk zo leuk aan guiden? nou, ja, dat... En de keuring vind ik het leuk. Ja, de keuring, dat is het prachtigste, het allermooiste wat er is. Ja? Ja, de Jim en alle kameraden, al die weg en zo. En nou, het gezelligheid kwam in de baan erin. Nou, en natuurlijk de hier ik. Ik ging ook eens een keertje naar de kantine en toen kreeg ik patatjes en er zat er zo'n lange bij. Ja, ja. Zo lang een Hij patat? krijgt altijd patat van me en een dikke gehaktbal. Ja? Ja. Ja. En die kan alles eet hij op. Ja. En dan gaat hij even slapen, maar we naar huis draaien. Ja, Ja. het is wel best vermoeiend. Een halve dag, maar dan ga je de keuring. Ja. Dan is hij moe.